Zaterdag is op de Groningen Archieven de kick-off van de site Poparchief Groningen. Nou, omdat ik de begintijd van de popmuziek in Groningen niet bewust heb meegemaakt, lijkt het me leuk om daar nou juist eens naar te kijken. Een paar jaar geleden verscheen dit boek over de geschiedenis van de popmuziek in Groningen. Koen van Krimpen heeft dat allemaal gedocumenteerd. En dit is toch eigenlijk de basis van de site, Patricia? Ja, dat is correct. Ja. In samenwerking met Koen van Krimpen hebben we inderdaad besluit genomen ook om de website of een digitaal poparchief op te zetten. Ja, en nu is het bijna klaar, want bijna is de kick-off. Ja. Hoe ziet het eruit? Dit is in ieder geval een voorbeeld van de voorkant zoals je eruit gaat zien. Kun je eens iets laten zien van het begin van die popmuziek? Want daar ben ik met name in geïnteresseerd. Hoe is het nou allemaal begonnen? Dan kunnen we gaan kijken hier bij het onderdeel Podia Festivals. En als ik dan ga naar het krotje. Daar begon daar het allemaal. Daar is eigenlijk de popmuziek in Groningen ontstaan. De schrik van Groningen's bourgeoisie. Fantastisch. Well, that's all right, mama. That's all right for you. That's all right, mama. Just any way you do it, that's all right. De doorbraak van Elvis Presley, midden jaren 50, wordt wel gezien als het begin van de popmuziek. In Groningen waren in het begin vooral Indische Nederlanders en Ambonezen actief. Zo vormden zij de kern van de in 1959 opgerichte groepen als Little Ritz en de Rocking Butterflies en de New Beats. In de jaren 50 waren er in Groningen genoeg plekken waar muziek te beluisteren was. Huizen Maas, Frigge, Apollo aan de Herenweg. Maar dat was allemaal voor ouderen. Voor jongeren was er eigenlijk niets. Onbedoeld werd hier in het Groninger Prinsenhof de basis gelegd voor het eerste echte Groninger poppodium. Hier was in de jaren 50 het Natuurhistorisch Museum gevestigd. En daar werkte Tonny Veuger als conservator. Hij haalde wat hangjongeren uit de buurt van de Schouwburg, Walstraat, Kruidgracht, hier naar binnen. En daarbinnen vormden ze als het ware een clubje, de Pelikaan. Die deden van allerlei dingen, maar luisterden ook wel naar muziek. En op een gegeven moment werd het iets te groot. Dat was in 1958. En toen moesten ze op zoek naar iets anders. In 1958 was er al gevraagd om een andere ruimte, maar pas in het najaar van 1959 werd er via makelaarij De Gids een ruimte gevonden. Een onbewoonbaar verklaarde boerderij aan de Helper Westsingel. Officieel werd de naam de Moderne Jeugd- en Jongerensociëteit, maar vrij spoedig werd het vanwege de toestand van het pand het Krotje. Nou, omdat Tonny Veuger nogal ziekelijk was, waren er vanaf het begin ook zijn broers Krijn en B. Veuger bij betrokken. Nou, Krijn, hier aan het eind van de Helper Westsingel, hier was het krotje, hè? Ja, dat klopt. Hier zie je dus de laan dus nog, wat aan het einde van die Helper Westsingel was. En waar de mensen dus langs moesten om bij het krotje te komen dan. Ja, dan en, dit is de oude fabriek. Dit is de oude fabriek. En eigenlijk lag de eerste locatie, het echt oude krotje, nog achter dit complex. Oké, zullen we daar eens heen gaan? Daar kunnen we heen gaan. Ja.
Nou, hier kwamen we dus langs naar de laan toe, naar het krotje. Dan, ja, en dan was het hier, en nieuwe. Ja. Hier nog wat verder weg, hè? Het was verder weg. Het krotje zat, het echt oude krotje zat onder de flat. Waar nu de flat staat, de staat, daar, was, ja, heb, je, daar da, heb je een da, foto da, van. Daar heb ik een foto van. Dat is deze. Ja, ja, een oude boerderij. Een oude boerderij. En daar woonden ook nog mensen, heb ik begrepen. Er woonden aan de achterkant mensen. Die daar, wie waren dat? Dat was de familie Jager. Familie Jager? Ja. Wat deden jullie daar dan? Want het was een jongere sociëteit. Het was een jongere sociëteit. Zeker wat de jongeren toen die tijd allemaal deden. Natuurlijk ook het dansen, maar niet alleen het dansen. Nee. Dus ook andere programma's die werden gedaan. Ik herinner me pantomime, maar ik herinner ook bandjes die zich vormden en zich hier gingen oefenen. En, sport? En sport daarnaast, zowel dus volleybal als voetbal als handbal. Ja. En de boksclub zelfs. Dus boksclub? Ook dat hadden we, ja. Ja. En ik heb begrepen dat ook vrij spoedig, in 1960 of zo, ja. jullie hier uit moesten. Ja, klopt, ja. Dat klopt. Want het was te klein. Het was te klein. Het was gewoon te klein. Ook niet betrouwbaar dan. Nee. Ja. Ja, nee. Dat klopt. En toen konden jullie hier vlakbij? Ja, vlakbij daarnaast, nou, eigenlijk. Waar we nu zo'n beetje staan. Ja, nu staan staat zo'n beetje voor de hoofdingang, denk ik, van wat het nieuwe grotje geweest is. Dat is de vroegere plastic fabriek geweest. Ja. En die stond leeg toen. Ja. De Brommerjeugd. Ja, de Brommerjeugd, ja. Maar ja, ik heb ook wel begrepen dat heel veel mensen, ja, die kwamen dan met de bus uit de stad. Ja. En dan liepen ze dus die hele Helper Westsingel af. Ja, ja. Om hier naartoe te gaan. Ja, dat klopt. Dat klopt. Ja. Dat klopt. En, we hebben het zelfs geprobeerd, en ik weet niet of dat ook op die doorgaan is, dat er zelfs een extra bus reed om al die mensen te kunnen vervoeren. Ja, klopt. En de bands, hè? Ja. Want jouw broer die was ook betrokken bij een band. Ja. Jouw broer B. Bij B, ja. Die was betrokken bij de Rocky Butterflies. Ja. Die was een Indische band. En die is vanuit de AIO. En die zoekt, dat was de jonge organisatie. Die algemene jonge organisatie. En die zoekt oefenruimte. En zo zijn ze bij ons binnengekomen en ook gebleven eigenlijk. Ja. Ja, ja. Was het krotje nou een ruige bende? Nee, zeker niet. Nee. Zeker niet. Nee. Nee. Het was misschien voor de mensen nieuw, zoals we het tegen de jeugd ernaar kijken. Maar het was zeker niet ruig. Zeker niet. Nee. Nee. Er werd geen alcohol genuttigd. Nee hoor. Nee, hoor. Nee. Nee. Het hele gebeuren wat binnen het krotje was, dat was ook een aftekening gewoon van dat in de maatschappij leefde. Ja. Ja, zeker weten. Deze flat is eigenlijk de oorzaak van in de eerste plaats het ontstaan van het krotje, maar ook het verdwijnen ervan. Want het krotje kon hier worden gevestigd omdat er bouwplannen waren voor de Weijert. We zitten hier aan de rand van de Weijert. En aannemer Jansen, die hier zat, die had hier al een stuk grond in bezit en die wilde hier bouwen. Nou, uiteindelijk is het allemaal dus ook doorgegaan en moest het krotje hier weg. In 1964 was er trouwens toch een verandering gebeurd. Toen was er een stichting opgericht en waren de jongeren van het eerste uur al wat meer op afstand gekomen. En uiteindelijk, in 1967, was het afgelopen met het krotje. Nou, en dit kwam er voor in de plaats. Midden jaren 60 veranderde de maatschappij. Het verzet tegen de gevestigde orde nam toe. Het was de tijd van provo's en hippies. Uiterlijke kenmerken waren de langere haren. En natuurlijk was het de tijd van seks, drugs en rock'n'roll. En toen kwam de Gelkingenstraat in beeld. Vanuit de jaren 50 was er op de hoek van de Grote Markt al de Raadskelder, waar Nozems kwamen. Maar daar was de gemeente niet zo enthousiast over. En toen werd midden 65 de stichting Centrum opgericht, met aan het hoofd dezelfde Tonny Veuger. En hij huurde
in 66 dit pand, Gerkingestraat 52, de voormalige bloemprikkersfabriek Fakirbed. En vestigde daar Tour 66. Hier waar nu restaurant De Pauw is, werd door Stichting Centrum toen Walters Frisdrankbar gevestigd. Dat was een belangrijke ontmoetingsplek voor met name homofiele jongeren in die tijd. En dan was er boven een zaaltje. Nou, en dit was het zaaltje op de eerste verdieping. En ik heb hier een brief van burgemeester en wethouders van mei 66. Nou, en daar staat, wordt geciteerd uit de Algemene Politieverordening, dat de ruimte voor vertoningen, voorstellingen, uitvoeringen, spel of enige andere vermakelijkheid van welke aard ook zal zijn. Nou, en welke aard ook, dat werd bij de officiële opening op 5 mei 66 direct duidelijk. Want de opening werd verzorgd door QB en de Blizzards. Dit werd vooral een pop. Another day, another road. Won't you carry heavy load? Tell me, baby, what's the end of this affair? En na QB kwamen er meer bekende groepen als de Outsiders, Q65, de Roadies, de Rocking Tigers. En het was luid, vaak te luid. Bij een gebrek aan geluidswerende voorzieningen en door financiële tekorten ging Tour 66 in maart 67 al dicht. Ook met het krotje was het toen afgelopen en je kunt dus eigenlijk zeggen dat toen het begin van de Groninger popgeschiedenis ten einde was. Nou, een zaterdag aanstaande is er de Groninger poparchiefdag. Met de kick-off van de site www.poparchief Groningen.